Het Frieske Geer wil de natuur in de Peersemerland bij Peersers net verder verroegje litten. Ze wil het land bewijzen litten, troch vee. Het contract met eigenaar het wetterskip rint dit hier af, maar er is nog geen duidelijkheid hoe de toekomst. De atletiekbaan van het Jereveen wordt deze simmer voor een paar ton opknapt. Er komt een nieuwe boppenlaag en een nieuw stek. De baan voldoet al zeker 5 jaar net meer aan de eersken van de Atletiekunie. En dus konden er geen officiële wedstrijden houden worden. De gemeente Ljouwert vreeg het zien inwoners om mee te denken over het nieuwe poppodium aan het Harmoniekwartier. Na een weekendwaasje is er een extra commissie geerkomsten inpland. Theater Romein en Asterix willen net meer praten met de gemeente over het nieuwe poppodium. En dat betekent onwissigheid voor de plannen. Juist jong weer de première van de streetopera De Ijsvorstin van Peter Siebenga. Een locagevoorstelling die het publiek meeneemt troch Ljouwert hinnen. De voorstelling wordt spelen onder mei 31 mei en zal ik het Oeral Festival iepenje. Vannacht heel bewolkt, net volle wien, 6 graden en kans op een mistbank. Morgen een zwakke wind uit het noorden, 19 graden en zinneskien.